Dames en heren, welkom bij Stijl TV. Mijn naam is Alfons en we zijn hier voor het buurtpreventieproject op de kruising van het Zand en de Heksenwielaan. Dat is in Overkroeten. In de Haagse Beemden uiteraard. In Breda, weet u wel? Noord-Brabant? Nederland? In Europa? Nou goed, u heeft hem wel. En het is een ontzettend bijzondere dag vandaag. Niet alleen omdat het zo'n ontzettend mooi weer is, of omdat wij hier zo'n fantastisch evenement hebben gerealiseerd. Nee, ook omdat vandaag de burgemeester zelf aanwezig is om het bordje Attentie Buurtpreventie te onthullen. We zijn heel benieuwd hoe deze dag zal gaan lopen en wat alle buurtbewoners vinden van de veiligheid in deze wijk. Een prachtige buurt waar we nu zijn. Ik kan uit ervaring spreken, want ik heb hier 10 jaar met heel veel plezier hier achter in de Zandbuurt gewoond. Minder overlast van jongeren, op een andere manier dat jongeren zich kunnen gedragen. En met name de ervaringen in de projecten Pieson, Wisselaar, Breda Noord en Kesteren hebben absoluut een groot enthousiasme losgemaakt. En wij merken dat daar het aantal woninginbraken bijna, ik durf het toch te zeggen, bijna tot nul is teruggebracht. Echt tot nagenoeg nul zijn gedaald in een half jaar tijd. Dan denk ik ook dat we dus op een gegeven moment de goede weg zijn. Nou, dames en heren, dat zijn hele mooie woorden van de burgemeester, uiteraard. Maar we gaan eens even kijken hoe u daar eigenlijk over denkt. We vragen vandaag naar de publieke opinie. Nou, ik sta hier naast meneer... Meneer Jansen. En we zijn op zoek eigenlijk naar mensen die je wat kunnen vertellen over de veiligheid in deze wijk. Hoe staat het daarmee gesteld, volgens u? Ja, als ik zo de berichten lees, want mevrouw die zit bij SMS Alert, dan denk ik dat er best wel hier en daar wat verbeterd kan worden bij veel mensen. Ja, en heeft u ideeën hoe dat kan? Het verbeteren, bedoel ik dan? Nou, wat ik net al zeg, zelf goed opletten, goede hang- en sluitwerk en eigen aanmelden bij SMS Alert. En gewoon als je buiten loopt en je ziet iets verdachts, ook gelijk doorgeven, et cetera, dat soort dingen. Dus u heeft zelf wel het gevoel dat de verantwoordelijkheid vooral bij de bewoners zelf ligt dan? Begrijp ik dat goed? Nou, ik denk voor een 60-70% wel. 60-70%? Ja, okay. Denk ik. Ik denk, als ze echt willen, je kan alles doen, maar als ze echt willen, dan kunnen ze toch binnenkomen. Je kan het alleen moeilijk maken. Want als jij het moeilijk maakt en je buren heeft het wat makkelijker, dan we hopen dat het nooit gebeurt, maar dan zal het eerder bij de buren als bij jou zijn. Of u heeft liever dat ze bij de buren gaan? Nee, ik heb liever dat ze nergens binnenkomen, ja. Want ik vind gewoon, iedereen moet van de spullen van een ander man afblijven. We moeten er allemaal hard genoeg voor werken. En het is triest als het of je nou een auto of een fiets of het een bal kwijt bent van je kind. Ze moeten gewoon van je spullen afblijven. Iedereen moet ervoor werken en iedereen die zijn spullen heeft, die is er blij mee. Heel simpel. Klare taal. Blijf van onze spullen af, inbrekers. Dames en heren, ik sta hier naast Dylan. En jong dat hij is, hij weet al van alles over het beveiligen van een eigen huis. Klopt dat? Ja. Kan je daar wat meer over vertellen tegen de mensen? Hoe je je eigen huis moet beveiligen? Nou, je moet een boevenstrip plaatsen bij de voordeur. Ook bij de achterdeur als je het wil. Je moet een rolluik bij de deur naar de tuin doen. En je moet alle ramen dicht doen wanneer je weg bent. En dat is wel het belangrijkste, denk ik, hè? Ja. Hey Dylan. Hartstikke bedankt voor deze informatie. En ik weet zeker dat jij veilig kan wonen voortaan. Tot ziens. Goedendag. Mogen wij hier tussen komen, heel eventjes? Ja hoor, maar rust. Want bent u een buurtbewoner? Ja hoor. En bent u een agent? Ja. En bent u nu aan het advies inwinnen bij een agent? Nou, we waren even samen over de orde en zaken aan het praten van hoe het allemaal ging hier rond de buurt. Het grootste probleem is dikwijls met de voetbal. Op zich vind ik dat geen probleem, maar de schade die ze dikwijls berokkenen, dat is wel het grootste probleem eigenlijk. Schade aan? Auto's en vernielingen, zeg maar. En lukt het u zelf om daar wat van te zeggen? Nou, ik zeg het, op zich zeg ik er zelf wel eens wat van. Maar ja, dat is niet bij iedereen, is dat altijd, valt er in goede aard natuurlijk. Kijk, en dat vind ik eigenlijk een beetje jammer. Ja. Kijk, en wij hebben zelf ook kinderen en we zijn zelf ook jong geweest, we hebben zelf ook gevoetbald. En voor mij mogen ze ook gerust voetballen, want dat is de jeugd voor. Ja. Maar als ze dan iets vernielen, als ze dan even komen zeggen, dan heb ik er gewoon vrede mee. Want ja, ze moeten toch ergens
contacten kwijt en de ontspanning kwijt. Zo simpel is het gewoon. Ja. Ik zelf, ja, als ik dienst heb, dan controleren we wel veel op plekken waar jeugd hangt. Maar vooral overdag is het vaak wel rustig. En de avonddiensten pakken het ook wel eens mee. Maar wat vaak is, als mensen er last van hebben, adviseren wij gewoon om vaak te bellen en om daar meldingen van te maken. Als er veel meldingen komen, kan de buurtagent het oppakken. Dan wordt er een zogenaamde IGP uitgezet voor de dienders die dus werken. En die kunnen er dan wat vaker langs gaan. Kunt u uitleggen wat IGP is? IGP staat voor informatiegestuurde politie. Ze houden nogal van moeilijke termen. Het gaat gewoon om dat je dan een werkopdracht meekrijgt. Waar wat informatie in staat, bijvoorbeeld controle jeugd staat er dan in, adressen bij, en dan weet je wat je moet doen om zo'n probleem proberen op te lossen met z'n allen. Als er op bepaalde hoeken al een hekserpaas zou worden, rond is plein, dan zouden er al veel problemen opgelost zijn. Dus gewoon de omgeving hier fysiek aanpassen eigenlijk? Ja, het pleintje gewoon beter inrichten en beter aanpassen als er gevoetbald blijft worden om te voetballen. Oké, okay, nou heel hartelijk dank. Okay. En ik vond het fijn om even met u te spreken. Dank u wel. Fijne dag. Fijne dag. Dag mevrouw. Gaat het goed? Ja hoor, gaat prima. U komt hier uit de buurt? Ja. En u heeft kinderen, zie ik. Ja. Is het veilig voor de kinderen? Dat weet ik nog niet precies. Dat weet u nog niet precies. U woont er nog niet zo lang? Ik woon nu jaren bijna hier. Ja. En ze spelen niet zo heel vaak buiten op straat. Ze zijn meer in de achtertuin aan het spelen. Ze zijn ook nog jong. Ze zijn klein. En ik vind wel dat er hard gereden wordt door auto's. Ah ja. Dus in die zin houdt u ze liever binnen? Houdt ze liever in de achtertuin. En met het oog op meer criminaliteit als inbraak bijvoorbeeld. Hoe voelt dat voor u? Daar heb ik geen idee van. Ik vind het juist wel ontspannen wonen. Ja, u vindt het ontspannen wonen? Ja. Nou, daar ben ik heel blij mee. Ja, ik heb op andere plekken gewoond waar ik me niet zo veilig heb gevoeld als hier. Nou, dus, gefeliciteerd. Nou, dankjewel. Welkom in de wijk. Dankjewel. Dag meneer, kan ik u even storen op deze zonnige dag? Woont u in deze wijk toevallig? Ja, ik woon daar in Hoek, Bosveen. Ja, dat is veiligheid. Hoort u wel eens van inbraken in de wijk? Nou, de laatste tijd ook niet meer. Nee? Dat is wel geweest. Dat is ook al jaren geleden. Maar, ja, en dan hebben we nog wel eens last van hangjeugd, hoe heet het? Hangjeugd? Ja, dat is ook niet altijd even gezellig. Zegt natuurlijk. U daar zelf wel eens wat van? Nee, want ik woon daar op de hoek. Ik heb daar geen last van, maar iets verderop heb je een open stukje tussen die huisjes. En daar hangen ze dan. En dan niet alleen hangen, maar ook vervelen. En vervelen, zo, wat doen ze dan? Ook, ze gebruiken ook hasje en zo. En een paar weken geleden is nog een vechtpartij geweest. En daar is ook de politie bij geweest. Is het vooral de verantwoordelijkheid van de politie, vindt u? Ja. Als ze er werkelijk iets aan willen doen, dan moet de politie hier rondlopen of rondfietsen. Maar niet in opvallende auto's rondrijden, want dat helpt niet, hè? Oké, okay, nou dat is misschien een goede tip voor de politie dan. Ja, ik wel. Oh, u woont hier. Kom, we gaan even naar die meneer. Ontzettend veel last van inbraak. U heeft veel last van inbraak. Ik denk niet dat er wat gebeurt, want die hond van mij staat ervoor. Ah, oké. Okay. Dus ik denk niet dat er wat gebeurt. Dus u bent goed beveiligd? Ja, maar ja, met de hond, ja. En hoe is het voor de rest met de overlast in de wijk gesteld? Valt wel mee. Ja, voetballen hier al, hè. Voor de rest niet. Voor de rest niet. Ja. Nou, dames en heren, zoals u ziet, valt het tot nu toe best wel mee in deze Haagse Beemden. Qua veiligheid, qua inbraak. We hebben nog niet echt veel last gehad van inbraak, ook geen overvallen. Dus eigenlijk is het... Hey, geef me hoed terug! Hey, kom hier! Criminelen! Stelletje dieven! Houd de dief!